danger, classic. Warning, do not attempt any of the stunts you're about to see. Goodie. Dolpunten. Ja. Chouette heeft nog. Vuurwerk. Doe nog goed wat. Flitspap. Dan blijf erbij en 2 kapitein. Oké, take 3. Ja. Wij kennen ze niet. Het is 1960. Ja, dat ligt daar waar is. Violet. Vuurmachine. Bulletin. Matje. 0,2 celebration correct. 9-0. Oh ja. Hier. 2023 en dat is champagne. Proost. Ja. Kijk, staat Victory. Hier. Ja. Gek zeg. Smokey. Wisselroelkit. Deze is naar achteren. Ja, deze is gek. Deze is gek. Deze... Ja. Die is goed. Before you pray, before you speak, before you spend, before you drive, before you quit, before you die. Paardenstrijkjes. Kijk op beelden, Victory. Before you pray, before you speak, Papa. Zing 901 of 902. Even niet checken. Dienst 901.
Hey, kijk eens. Gewoon goed. Kampvlees erbij en 2 gram titanium. Oké, veel ben hier wel. Dubbel. Oké, tik erin. Zo heen. Dan kan je die kleine grafdingen zeggen. Kijk dan, of niet? Leuk man. Oh. Juist! Oh! Oh! Lekker! Later. Beste mensen allemaal. Twisted freaks and twisted hoes. Freaks and